Dan gaan we nu naar het interview en de persconferentie met de nieuwe vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Het is Gerbert Kunst. Hij is al sinds 15 mei in functie. Nu heeft hij zich officieel gepresenteerd en we beginnen met een deel van zijn introductie waarin hij ook zegt wat hij doet en wat hij ook voor mooie tijd tot nu toe al op Curaçao heeft gehad. Goedemiddag, ik ben Gerbert Kunst en sinds mei vertegenwoordiger van Nederland in Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Het is voor mij een hele grote eer om deze functie te mogen uitoefenen. En vanavond is er een receptie waarin ik mezelf meer kan introduceren, maar ook natuurlijk inzicht kan geven in de plannen van het Nederlandse kabinet, dat vandaag natuurlijk een belangrijke dag heeft gehad, omdat de koning de troonrede heeft uitgesproken. Met andere woorden, het was vandaag Prinsjesdag in Nederland. Ik ben hier al rondom de zomer op het eiland actief, ook op Sint Maarten geweest en op Aruba geweest. En ik kijk er naar uit om in mijn rol de relaties tussen de landen Nederland, Aruba, Curaçao, Sint Maarten te gaan versterken. In het verleden heb ik dat mogen doen vanuit het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. En heb ik mogen bijdragen aan de ontwikkeling van het onderwijs in de vorm van de Strategic Education Alliance. Een inzet die we hebben gekozen om studenten te helpen om de aansluiting bij de arbeidsmarkt te versterken. We hebben in dat kader bijvoorbeeld ook een Koninkrijksbeurs geïntroduceerd, u misschien wel bekend. En vanuit die ervaring, maar ook vanuit de sterke overtuiging dat we als 4 landen met elkaar er sterker voor staan dan ieder voor zich, wil ik eigenlijk graag in deze functie aan de slag om samen met de partners hier op Curaçao, Aruba en Sint Maarten een succesvol, een mooi en divers koninkrijk te bereiken. En naast al dit werk geniet ik daarnaast natuurlijk ook enorm van al het andere wat Curaçao te bieden heeft. Is het cultuur, het is sport. Ik ben al bij de Blue Wave en de mooie wedstrijden van ons elftal geweest. En ik hoop natuurlijk met u dat we die straks ook op het wereldkampioenschap gaan zien. De koning heeft gisteren tijdens de troonrede, geen persconferentie, tijdens de troonrede laten weten dat de welvaart en het welzijn in Caribisch Nederland en in Aruba, Curaçao en Sint Maarten onder druk staan. Samen met de regeringen en bestuurlijke partners daar werkt het Nederlandse kabinet verder aan meer financiële stabiliteit, sterker bestuur, voedselzekerheid en een beter voorzieningenniveau. Vanwege het geheel eigen karakter van elk eiland vraagt dat om maatwerk. Aldus de koning. En wij vroegen vertegenwoordiger Gerbert Kunst wat de koning nou kan bedoelen met de welvaart en welzijn die onder druk staan. Dank u voor de introductie. En ik heb een vraag, omdat u noemde zelf ook al de troonrede en wat er over de vliegtuig is gezegd, maar het viel ook op dat koning Willem-Alexander stelde dat de welvaart en welzijn op alle eilanden onder druk staan. Nou zijn de woorden van de koning natuurlijk niet uw woorden, u kunt namens de koning praten. Maar kunt u het iets meer inkleden wat daarmee bedoeld wordt? Ik denk eigenlijk dat de koning, en zoals u zegt, het is niet aan mij om de koning te interpreteren, dat is niet aan de orde. Ik kan alleen zeggen waar wij als vertegenwoordiger aan werken en waar ik ook vanuit het ministerie van Binnenlandse Zaken aan werk. Dat is eigenlijk net als in Nederland. Merken we, dat zult u herkennen, dat er zorgen zijn bij de mensen op de eilanden. Bijvoorbeeld over huisvesting, bijvoorbeeld over dat alles duurder wordt in de supermarkt. Eigenlijk zorgen die ik ook heel erg herken in Nederland. En ik denk dat ik dat net ook probeer te benoemen als ik het heb over het maatschappelijk middenveld. Dus organisaties die zich inzetten voor het welzijn en het welbevinden van de mensen. Dat we die eigenlijk vanuit onze kant, onze mogelijkheden graag willen helpen. Maar dat we omgekeerd ook zeggen, en dat is denk ik wat de koning bedoelt als hij zegt dat dingen onder druk staan, dat het ook zo is dat de situatie is dat mensen het moeilijk hebben. Dat er zorgen zijn en dat mensen, een heel aantal mensen het echt niet eenvoudig hebben om van dag tot dag een gewone leven te kunnen leven. Tot slot vroegen we de nieuwe vertegenwoordiger over de geopolitieke situatie. In hoeverre dat veel aandacht vraagt van hem als vertegenwoordiger en ook in overleg met Nederland. Kijk naar de reactie. Ja, ik denk dat ik daar het volgende van kan zeggen. De vertegenwoordiging heeft heel veel taken en rollen en de vertegenwoordiger ook. Maar als u dat ook weet, in dit geval is er een Koninkrijksministerie, het Koninkrijksministerie van Buitenlandse Zaken en het Koninkrijksministerie van Defensie. En eigenlijk moet ik hiermee dus zeggen dat de collega die hier zit voor het ministerie van Defensie, Walter Hansen, en onze collega die liaison is voor Buitenlandse Zaken, Annemiek, die zijn eigenlijk hier als eerste voor deze lijntjes die u bedoelt. En daar is natuurlijk, kan ik u verzekeren, alle contacten die nodig zijn, ook op het niveau van het kabinet. Het is de vertegenwoordiging die vervolgens, als er andere situaties zijn, natuurlijk wel
paraat staat. En dat is bijvoorbeeld ook als hier zaken zouden zijn die we misschien als een crisis zouden moeten aanduiden. En daar heb ik ook net iets over gezegd. Daar zijn we altijd heel actief in, omdat crisisbeheersing niet alleen nu, maar het kan ook over een hurricane gaan, kan over andere situaties gaan. Op de eilanden die kwetsbaar zijn qua ligging, maar ook qua omgeving, zullen we altijd vanuit de vertegenwoordiging klaarstaan om die crisisbeheersing met u zo goed mogelijk te verzorgen.